Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Curoil om een uitzondering vraagt. Er is een verzoek gedaan om het wettelijk niveau, dat gaat het over de landsverordening normering topinkomens, te omzeilen. Dat meldt de Extra vandaag. Curoil verwijst naar de uitzonderingspositie die medisch specialisten hebben gekregen. Die hebben namelijk de mogelijkheid om meer te verdienen dan de wettelijk vastgestelde 386.000 gulden per jaar. En Curoil wil dat ook voor 6 topfunctionarissen. De stichting Bureau Toezicht en Normering Overheidsentiteiten, SBTNO, heeft echter negatief geadviseerd op het verzoek van Curoil. Ze wijzen het verzoek van de hand en ze zeggen dat er geen overtuigend bewijs is geleverd om de uitzondering voor Curoil te rechtvaardigen. Hoogwater in de binnenstad, dat zagen we afgelopen vrijdag, maar vooral zaterdag, waarbij water uit het waaigat over de naastgelegen wegen heen sijpelde. Het zag er vervelend uit en er was natuurlijk veel discussie over klimaatverandering en de gevolgen daarvan. Volgens de meteorologische dienst gaat het om een natuurfenomeen waarbij de zee land overspoelde, dit keer in het gebied rond Waaigat. Op Curaçao wordt hiervoor de term ressaque gebruikt. Dat is een krachtige golfbeweging, veroorzaakt door sterke winden, waardoor de weg aan beide kanten van het waaigat vrijwel volledig onder water stond. In het Nederlands wordt ook wel de term springtij gebruikt. Dus in die zin heeft het gevolgen van de natuurlijke omstandigheden die leiden tot het hogere water dan normaal, aldus meteo. Godet vandaag naar de kiesraad. De nummer 2 op de lijst van de KEM, Anthony Godet, voormalig parlementariër, eilandraadslid, lange tijd zeer dominant in de Curaçaose politiek. Nu is hij al een tijdje meer op de achtergrond, maar omdat de leider van de KEM, Miguelangelo Lo Martinez, vastzit op verdenking van drugshandel en witwassen, kan Anthony Godet terugkeren in de politiek en daarover heeft hij vandaag een gesprek met de kiesraad. Dus een brief geschreven door Lo Martinez. Als Anthony Godet vandaag ja zegt, dan keert hij binnenkort weer terug in het parlement. Veel interesse tijdens Jobfair. Alle ministeries van Curaçao waren aanwezig. Er is echt gewerkt om te zorgen dat young professionals zich aanmelden om bij de overheid te werken. Er is ook een heel pakket aan incentives, aan mooie regelingen die voor mensen klaar liggen die de keuze maken om voor de overheid te werken. Het was tijdens de Jobfair in WTC afgelopen zaterdag redelijk druk. En minister Javier Silvania zegt in de Extra vandaag dat mensen nog tot eind december de mogelijkheid hebben om te solliciteren en dat het allemaal transparant zal verlopen. Dus geen vriendjespolitiek, maar gewoon de beste, die krijgt ook plaats in de overheid. Doe er uw voordeel mee. Tamboe en Aguinaldo seizoen van start, dat werd dit weekend gevierd op het Brionplein. Op de Plaza Wilhelmina. Brionplein komt dadelijk. Op Plaza Wilhelmina was de opening van het Tamboe en Aguinaldo seizoen. Waren verschillende groepen, onder meer Los Originales, Soyoyo y su Grupo Di Tamboe en Grupo Limania. En daarmee zijn deze traditionele kerstnummers, kerstmuziek, weer te horen op Curaçao. Curaçao goed op dreef, dat gaat over de voetbalwedstrijd van afgelopen vrijdag. Curaçao won met 5-0 van Saint-Martin en dat was een mooie avond voor de Curaçaose spelers. Saint-Martin maakt het Curaçao nauwelijks lastig en dan ook nog op de nieuwe grasveld was het gewoon een mooie voetbalavond. 4 doelpunten werden gemaakt door Joe Margarita. Hij speelt momenteel voor Phoenix Rising FC. Dat is de tweede divisie in Amerika. Maar hij had vrijdagavond op Curaçao een geweldige avond met 4 doelpunten. En het 5e doelpunt werd door Juninho Bacuna gemaakt uit een strafschop. Vanavond is de wedstrijd tegen St. Lucia. En dat is cruciaal belang. Als Curaçao wint, doet het mee aan de Gold Cup in Amerika volgend jaar. Dat is een belangrijk streven van het team. En daarmee wordt er een nieuwe mijlpaal weer bereikt voor Curaçao. En natuurlijk moet dat de opmaat zijn voor het WK in 2026. Ook in Amerika en Canada en Mexico.
We hadden afgelopen vrijdag kaartjes beschikbaar gesteld en 2 mensen kunnen langskomen bij de extra. Daarbij gaat het om Patricia Pannenvlek en S. Weijer. Beide hebben recht op 2 kaartjes per persoon om vanavond naar de wedstrijd in het SDK-stadion te gaan. Van harte gefeliciteerd. Sinterklaas is aangekomen en daar hebben we het natuurlijk wel over het Brionplein, want het was een groot feest. Sinterklaas en zijn vrienden die zijn aangekomen op Curaçao. De vrienden die waren in allerlei kleuren gesminkt en het was een mooie, gezellige bijeenkomst waarbij vooral de kinderen met open mond stonden te kijken naar alle activiteiten die er voor hun waren. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Op Sint Maarten was afgelopen weekend en vooral zondag heel veel wateroverlast. Dat zorgde voor heel veel problemen in het verkeer. Mensen werd aangeraden om veel gebieden ook te mijden vanwege de hoge waterstand. Een Curaçaose medium die meldde dat er een toque de queda was afgekondigd voor Sint Maarten, maar de overheid zegt daar is helemaal niks van waar. Er was veel regen, er is veel gewaarschuwd, maar nu kan het leven gewoon weer doorgaan op Sint Maarten. Er wordt gekeken naar de schade die het heeft veroorzaakt, maar uit de eerste berichten blijkt dat het relatief meevalt. Dan gaan we terug naar Curaçao, want mogelijke investeerders hebben afgelopen zaterdag een kijkje genomen naar alle sportfaciliteiten op ons eiland. Dat was georganiseerd door de FDDK. En het ging om een groep mogelijke investeerders die langs de verschillende sportfaciliteiten op Curaçao, zoals het Benelito zwembad, het Riftstadion, Centro Deportivo Curaçao en andere locaties is gegaan. De rondleiding was gericht om buitenlandse genodigden inzicht te geven in de sportfaciliteiten op het eiland. En er wordt bekeken of ze een bijdrage kunnen leveren. Het gaat hierbij om potentiële investeerders uit Nederland. Die hebben deelgenomen aan de Tour. Curaçao heeft veel sportfaciliteiten, veel goede sporters. Maar het onderhoud is vaak een groot probleem en daarom was deze tour. Sowieso wordt de hele week een sportweek gehouden met verschillende sessies, waaronder gesprekken, conferenties en andere evenementen georganiseerd door de FDDK, Fundación Desarrollo Deportivo Curaçao. En dan gaan we nog een keer naar het Brionplein, want daar was gisteravond de opening van de Week van het KAI-orgel. Dat werd groots gevierd. Minister Van Heijdorn, onder meer van Sport en Cultuur was daarbij aanwezig. En er was ook het draaiorgel van Francis en Hensley Feliciano, Mi Futuro. En veel mensen konden genieten van deze toch wel prachtige instrument van Curaçao, de Week van de KAI-orgel. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want in Rio de Janeiro zijn vandaag en gisteren heel veel wereldleiders aangekomen. Dat heeft allemaal te maken met de top van de G20. Dat is een forum voor economische samenwerking tussen de grootste economieën ter wereld.
Onder andere de Amerikaanse president Joe Biden en de Chinese president Xi Jinping reizen af naar Brazilië. Vladimir Poetin, de leider van Rusland, komt niet. Die had gezegd dat hij volgens hem zijn aanwezigheid de top zou overschaduwen. Er was verder geen plan volgens de Braziliaanse president om Poetin te arresteren. President Luiz Inácio Lula da Silva wilde dat Poetin kwam, maar hij heeft dus afgezet. Niettemin, de top zal waarschijnlijk worden gedomineerd door verschillende standpunten over de oorlogen in het Midden-Oosten en Oekraïne. En natuurlijk de aanstaande presidentschap van Donald Trump. Op de beelden ziet u de aankomst van de verschillende leiders. Behalve Biden en de leider van China zijn ook de Argentijnse president, de Franse president. De top 20 landen uit de hele wereld zijn bijeen in Brazilië. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens. Dag.